الاعزاء في الايام برانسون اللي شاركوا هو اعطينا رسالتكم بركه على الكنيسه. Gaan zeggen tegen ze. Ja, binnen. Ja, natuurlijk. Heer God, wij zijn dankbaar. Dankbaar omdat u hier in deze zaal bij ons bent. Mensen uit alle streken van de wereld. U bent degene die ons altijd vasthoudt. Van de vroege morgen tot de late avond. U gaat door totdat wij straks bij u mogen komen in uw nieuwe hemel. Wij danken u in die naam van de Heer Jezus Christus, die voor ons geleden heeft aan het kruis van Golgotha en ons zal opnemen in zijn heerlijkheid. U zij de glorie tot in eeuwigheid. Amen. Amen.